Ja, ze bestaan al 35 jaar, komen uit de Sahara en maken woestijnblues. En door de politieke onrust in hun thuisland Mali leiden ze een nomadenbestaan. Tot hun fans mogen ze onder meer rekenen Tom York, Bono, Elvis Costello, de Red Hot Chili Peppers. Ze stonden op Glastonbury, Siget en hebben over de hele wereld getoerd en deelden het podium met onder andere Alicia Keys, Kanye West en de Rolling Stones. Nu op ons mini-mini-mini-podiumpje. We zijn bijzonder trots. Tina Riven! I'm gonna make you mine.